Ik zie een bekend gezicht en 2 nieuwe gezichten. Wie zijn jullie? Ik ben Harm. Ik ben Paddo. En ik ben Friso. En samen moet het dan de nieuwe Johnny's zijn. Ja, de Johnny's. Wat is het kenmerk van de nieuwe Johnny's? Feest, dat bovenal. Was het ook al van de oude Johnny's, maar dat blijft gegarandeerd, zullen we maar zeggen. En flink wat muzikaliteit erbij in, denk ik zo. Als we het hebben over muzikaliteit, ja, dan was toch de drijvende kracht altijd qua muzikaliteit. Waar was jij, Friso? Nou, dat was Constijn ook wel hoor. Alle credits ook aan hem. Maar het is natuurlijk wel zo dat wij, Constijn en ik, de muzikale pilaren waren in de band. En nu is dat gewoon, ga ik dat met Paddo doen. En Harm die vult alles heel mooi in en met een geweldige stem, dus dat komt helemaal goed. Jullie hebben een nieuwe single, hoe heet die? Simpel lied. Gewoon simpel lied. Zo simpel als wat, simpel lied. Kun je zo meteen allemaal meezingen? Dat is wel de bedoeling. Ja, een hoge halte, dus dat is gegarandeerd. We hebben eigenlijk, moet ik wel even heel stiekem zeggen, een dubbele A-kant opgenomen, zoals dat in vaktermen heet. Dus we hebben Simpel Lied en dan hebben we ook nog Sorry Ja. Dus we hebben eigenlijk 2 krakers uitgebracht. 2010, nieuw jaar, nieuwe start. Wat gaat dat brengen voor de Johnny's? Nou, veel optredens en veel hits, ja. Is dat de grote wens van de Johnny's, een grote hit? Het gaat gewoon zo'n te gek jaar worden. Ik weet zeker, we hebben zoveel ideeën in petto. En we staan gewoon te popelen om het aan de mensen te kunnen brengen. Dus ik denk dat gaat helemaal goed komen dit jaar. Als mensen nou de Johnny's anno 2010 willen boeken, waar kunnen ze dan terecht? Bij Lucassen. Lucassen BV in Nijmegen, toch? Ja. Lucassen Producties, telefoonnummer 024 323 2714. Dit zijn ze. Ja, kijk, dit is onze persfoto dan ook. En voor de website moet je natuurlijk naar dejohnnies.tv.